Mijn naam is Marcel van der Steen en ik lees Psalm 29 tot 33. Een psalm van David. Erken de Heer, o goden. Erken de Heer, zijn macht en majesteit. Erken de Heer, de majesteit van zijn naam. Buig u voor de Heer in zijn heilige glorie. De stem van de Heer boven de wateren. De God vol majesteit doet de donder rollen. De Heer boven de wijde wateren. De stem van de Heer vol kracht. De stem van de Heer vol glorie. De stem van de Heer splijt ceders. De Heer splijt de ceders van de Libanon. Opspringen doet hij de Libanon als een kalf. En de Sirion als het jong van een wilde stier. De stem van de Heer ontbrandt in vurige vlammen. De stem van de Heer brengt de woestijn tot beven. Beven doet de Heer, de woestijn van Kades. De stem van de Heer doet de hinden kalven en de geiten hun jongen werpen. Majesteit roept heel zijn paleis. De Heer heeft zijn troon boven de vloed. Ten troon zit de Heer als koning voor eeuwig. De Heer zal macht aan zijn volk verlenen. De Heer zal zijn volk zegenen met vrede.